Zeg Sascha, afgelopen jaar was een hectisch jaar voor je. Ja, maar wel een te gek jaar. Veel gebeurd. En als klap op de vuurpijl natuurlijk de toppers in de arena. Dat was wel echt helemaal te gek. Ja, hoe was het? 67.000 mensen per avond. En we mochten 4 medleys doen. Hoe was het? Het leukste vind ik zit al 20 jaar in het vak. Maar het was zo leerzaam voor mij. En dat vond ik wel heel bijzonder. Ik heb de toppers ook vragen gesteld. Hoe ze het beleven. Hoe ze zich voorbereiden. Ja, te gek. Te gek. Ik wil eigenlijk weer terug. Ja. Toch misschien maar die vrouwelijke topper voor altijd? Ja, oh god, als ze me morgen bellen, dan spring ik een gat in de lucht. Moet je ook eerlijk zeggen dat bij de laatste single heeft ook heel veel te maken met de toppers. Dus ik heb absoluut een duwtje in de rug gehad. Maar ik ben nu een jaar bezig, nadat ik er een tijdje uit ben geweest. En ik moet heel eerlijk bekennen dat ik echt niet mag klagen wat er het afgelopen jaar allemaal is gebeurd. Nou, ik moet je eerlijk bekennen dat elk optreden voor mij een hoogtepunt is. En waarom? Omdat ik merk dat mijn populariteit steeds meer wordt. Dus wat zie je gebeuren als ik mijn eigen single doe? Dan gaan steeds meer mensen de liedjes meezingen. En dat is voor mij elke keer weer een heel emotioneel moment. En dat zijn wel hoogtepunten. Ik doe 3 eigen liedjes. En als je een half uurtje geboekt wordt, doe je 6 à 7 liedjes. Dus 3, 4 covers. Ja, en ik wil er toch naartoe werken dat ik steeds meer eigen liedjes ga brengen. En daarin is Wolter Kroes voor mij wel een voorbeeld. Die heeft dat natuurlijk ook op een gegeven moment opgebouwd en gezegd: ik doe geen covers meer. Ja, dat wil ik ook. Ik wil laten zien wie Sascha Brouwers is. En dat lukt als je je eigen liedjes doet. De zomer voor Sascha, hoe gaat dit er verder uitzien? Nou, veel hele leuke optredens. En ik hoop met mooi weer. Tot nu toe hebben we met ieder festival heel veel geluk met het mooie weer. En hoe gaat die eruit zien? Voorbereiden op het najaar, op de nieuwe single. We gaan uiteraard dus al de laatste beelden van de clip schieten. We zijn aan het nadenken over een album, dus we zijn liedjes bij elkaar aan het rapen. Ja, en dat gaat allemaal deze zomer gebeuren. Bezig met het album, lekker optreden en hopelijk de mensen blij maken met mijn muziek.